Friesland en ik woon daar tegenwoordig niet meer. Maar het is voor mij, als ik hier aan meedoe, is het echt thuiskomen. Bent u er klaar voor? Ja hoor, het is mijn tweede hier in Sneek en mijn 98e marathon gaat het worden. 98ste? Ja. Hoe heeft u zich voorbereid? Eigenlijk niet zo. Ik heb vorige week de halve marathon van Amersfoort gelopen en daarvoor nog een paar keer 30. I saw it coming from miles away. I better speak up if I got something to say, 'cause it ain't over until she sings. You had your reasons, you had a few, but you know that I would go anywhere for you, 'cause it ain't over until she sings. Yeah, more than you know, yeah, more than you know. You should know that baby you're the best. Yeah, more than you know, yeah, more than you know. Hoe gaat het tot nou daar? Hartstikke mooi. Nee, niet heel leuk. Hoe doe je dat? Moet je even voordoen. Your good intentions are sweet and pure, but they can never tame a fire like yours. No, it ain't over until she sings. Yeah. Right where you want it, down on my knees. You got me begging, pretty baby, set me free, 'cause it ain't over until she sings. Hij is bezig als een triomftocht. De man die dus van tevoren zei dat hij hem hier wilde winnen. 180 kilometer in de week deed. En hier aankomt als winnaar. I'm going back the way you look tonight. I see it in your eyes. I just need to get it off my chest. Yeah, more than you know. Yeah, more than you know. De dame in het paars. Nesrine Lene. Vorige keer de nummer 3. En vandaag de nummer 1. Hier bij deze marathon van Sneek. Yeah, more than you know. Yeah, more than you know. Yeah, more than you know. Yeah, more than Hoe gaat het? Zie je het nog zitten? Ja, dat komt wel. Ja? Derde keer, 3 keer scheepje. I just need to get it off my chest. Yeah, more than you know.